De Zuid-Hollandse stad Gouda is behalve door de Goudse kaas vooral bekend geworden door de pijpenindustrie, die er in 1617 door Engelse soldaten geïntroduceerd werd. Nog steeds worden er stenen pijpen gefabriceerd, zij het dan in geringer aantal. Alles geschiedt nog met de hand. Het rollen van de vorm van de pijp uit de klei. Het doorsteken van de steel, wat een uiterst precies werkje is. Hierna gaat de pijp in de pers, waarin hij zijn uiteindelijk model krijgt. In deze pers wordt ook de kop uitgestoken. In een oven worden de pijpen tenslotte gebakken. 2/3 van de Goudse bevolking leefde in 1700 van de pijpenindustrie. En nog altijd staat de pijp in Gouda in de belangstelling. In een oude tabakswinkel uit 1680, de Moriaan genaamd, is een museum ingericht waar men verschillende pijpen en curiositeiten betreffende de fabrikage bijeen heeft gebracht. In de stijlvolle interieurs vindt men niet alleen producten van de Goudse industrie, maar ook uit andere delen van de wereld. Bijvoorbeeld een zeldzame Indiaanse pijp uit 1590, afkomstig uit Virginia. Een houten pijp van generaal Chassé en de tabaksdoos van admiraal Zoutman. Uit het begin van 1800 een fraaie meerschuimenpijp uit Oostenrijk. Ook treft men er pijpen aan voor speciale gelegenheden, zoals deze Hollandse bruiloftspijp uit 1780. Het museum de Moriaan geeft een goed beeld van de geschiedenis van de tabakspijp. Een artikel dat de stad Gouda over de hele wereld bekend heeft gemaakt.